vind lifestyle. Hi. Ja. Zaterdag om 1 uur of om 3 uur? Ja, 3 uur knippen en kleuren. Oké. Goed, je staat erop. Tot dan. Doei. Gaat het nu uithalen, muur? Het kan wel grappig zijn, hè, dit? Ja, ja, zeker weten. Ja, hè? Ja, ik denk dat dit goed weergeeft de lifestyle van de hippe moderne vrouw eigenlijk. Want we houden van vintage. We houden van betaalbaar. Ja. Maar uiteindelijk wil je ook wel een soort van stylish edge of zo. Een of andere klasse erbij uitstralen. Ja. En dat vind je weer terug in de luxe haarproducten. Ja. Die ook weer helemaal ecologisch en biologisch en gerecycled en gerecycled ja, zijn. Ja. Wat ook weer helemaal past bij. Nee, ik hou het wel vast, hè? Okay. Wij hebben ook vandaag Vanessa ook spoeling. Dat is dus zo'n korte manier. Haarspoeling? Ja. Oh ja, ik doe allemaal natuurlijk. Ja, dit is ook allemaal natuurlijk. Geen niks aan de achter mijn sieren? Nee, dat sowieso niet. Dat is alleen dat je kleuring doet. Het is echt een... 98% Oh, wat grappig. Ja, dit was je er ook gewoon na 18 buurten eruit. Ja, dat is dus bij mijn huis. Dankjewel. Dankjewel. Doei. Nee, het is gewoon fijn dat we de winkel starten. Dat we er ook gewoon een product wilden wat goed in de winkel past. Dus niet te chic. Wel ook weer toegankelijk, wat jij ook al zei. Maar wel dat je denkt, het is wel een product wat eruit ziet dat, ja, alsof het werkt. Ja. Weet je wel? Het werkt ook. Het werkt ook, ja, precies. En dat vinden mensen ook sowieso fijn. Ja, dat fijn. Is heel prettig. Ja. Ja, ja, verder ook leuke producten om in de etalage te zetten. Omdat het toch ook qua vormgeving heel leuk. En het ziet er ook wel jong uit. Ja, het is inderdaad jong, hip. En ook omdat het echt werkt, past het ook weer echt bij onze filosofie. Ja. We verkopen geen praatjes. Nee, we houden gewoon van eerlijk zijn. Ja. En, Net zoals in de kleding, ja. We verkopen alleen iets als het tof staat en anders niet. Ja. Dus ook alleen producten zetten op de plank waar we zelf in geloven. Ja. Ja, oh, ja zeg. Oh, wat schattig. Leuk, hè? Alleen het is niet heel handig. Het is echt een tasje voor in je tas. Oh ja, dat doen we wel, hè? Ja, dan moet je gewoon passen. Ja, precies. Het jeukt daar echt door het verven. Ja? Oh, heerlijk. Heel fijn.
klein plekje ook in de winkel, waar mensen ook op afkomen. Terwijl het eigenlijk gewoon echt een heel simpel keukentje is. Maar toch staan we gewoon bekend ook om onze keuken. Zeker. Ja, toch? Maar het is grappig, want eigenlijk als je thuis bent, dan draait ook heel alles veel om je keuken. Ja. Op een of andere manier willen mensen ook altijd een soort van dat als vaste basis. Ja. Waar je eten en je drinken kan halen. Ja. Dat is fijn. Ja. Dat had ik het wel gezegd, dat Janina dus in zo'n winkel stond en dat twee mensen zeiden, waar kunnen we lekker koffie halen? En toen zei die ene, ja, bij Vint. Oké dan, weet je wel. Oh, je hebt kinderen waarschijnlijk. Ja, ik zit er bijvoorbeeld niet op bevrijdingsdag. Ja. En dan is er maandag is er een banking holiday, vrijdag in Engeland. Ja. En hier is bevrijdingsdag en hij had ze alle twee niet. Dus daar gaat het wel ergens, ja. En als we naar Venetië gaan, maar het is niet leuk op zo'n bevrijdingsdag. Want Sandy en Nicky hadden al twee maanden geleden een kaartkoffer in Mexico. Ja. En ik had ze erg in, dat ik niet. Dus die wilde niet gaan. Nee, man, die doen niet. En dan gaan we iets gewoon met z'n tweeën naar het festival. Ik vind dat gezellig met mijn familie sluit gaan doen. Maar dat vind ik gewoon niet. Ja, dat soort dingen. Nee, dan mis je het echt. Nee, mis je het echt. Ja. Ja, en je wil ook altijd wel de natuur een beetje terug in je etalage. Ja, ja. En dat is ook weer, dat geeft weer hoe de winkel in elkaar steekt. Ja. En hoe de filosofie achter de winkel is. Dus ja. We houden van natuurlijke producten en natuur in onze etalage. Ja, eigenlijk inderdaad heb ik altijd wel bloemen in mijn etalage. Ja. En het is vrolijk en happy. Ja. Ik heb gewoon zo gekocht en dacht ik eigenlijk, want soms pak je hem net aan, en soms is het gewoon helemaal niet. Oh. Ik ga er even naar zo leuk. Dat is dan weer een bordje van hun beeldmerk, het poppetje.
En het steekt dan heel lekker af, dat zwart-wit, ja. Tegen al het beetje toch wel warmte qua kleur. Ja. Het ziet er wel gewoon heel rustig uit. Het is grappig, want je hebt hier echt een goede mix. Want je hebt je vintage en dan heb je Davines eigenlijk, ja, dat bordje van Davines. En je hebt de schoentjes van Milou. Ja, oh ja, die inderdaad. Die ook van leer handgemaakt. Ja, ja, inderdaad, ja. Het is een perfecte mix. Ja, ja, en bloemen weer. Ja, bloemen. Ja. Just gonna make a bag. Tiny little bag. Kan nemen? Het moet sowieso in twee verschillende zakken, want ja. Omdat ik twee fietstassen heb, kan dat dan pas niet in niet. Één. Nee. Dus kan misschien nog één plastic zakje met een paar handdoekjes daarin. Ja. Zet je het gewoon eerst op 40 minuten. Aha. En dan als het klaar is ga je voelen. En als het nu droog is, zet je nog 10 minuten of zo. Oké. Okay. En de temperatuur? Natuurlijk is niet. Bij ons niet. Bij ons is het alleen maar draaiende knop aan. Oh, oké. Okay. Okay. Ja, ik denk dat het bij elk hetzelfde is hoor. Waarschijnlijk wel. En erin gooien en aanzetten. Okay. Past dit in je... Ja. Ja, ja. Dat is goed. En deze dan... Past deze ook, denk je? Ja. Oké, okay, top. Nou, als je dit dus doet, dan ben je een held. Ja. Sowieso. Nee, dus ik denk dat dit in 60 minuten droog is. Oké, okay, goed. Yes. Prima.